echt een echt een super leuke mannen gewoon. Mooi even met Famke en Ildo lekker puzzelen en bratten en dingen. Lekker gek doen. Hey, Shaki! Vakantie! Hoe wie het? Nee hoor, nee, zaken net zo van de vakantie. Die houdt van squallen, hè? Goedemorgen! En naar je dij en naar je vlag. Naar je dij en naar je vlag. Joet, de laatste squalledij van de Christvakantie, dat is wat vlugger dan dat officieel is. En wat ga je nu op squallenzaken? Christviering, hè? En wat moest er wel in mij? Let eens even zien. Die van Bente. Ja, die weer van Bente. En die en die. Ja, die kon mooi bij die bureau staan. En dan is juist nog kaartjes krijgen. Die mag nog even mee. Ja, doe die maar dicht. Doen we dat in de tas, kan dat mooi mee. Dus wel gezellig voor op de tafel, toch? Ja. En die weer van Bente. Nou, we doen de jas aan, squallen aan en dan breng ik zaken naar squallen. Oeh, en er is Joet nog wat. Wat is Joet van het eerst op YouTube? De Christ. De Christclip. Dat vind je best wel spannend, hè? Ja, ik ben heel benieuwd. De vlag van Joet. Wat zei Dat dat? is de vlag van Joet. Ja, dat is de vlag van Joet. Ja, net een hele gebreide vlag, maar wel een hele bijzondere vlag. De Christclip. Dus ik ben heel benieuwd wat de reacties binnen. Ik merk dat ik het super een beetje spannend vind, want dat is wel wat oors. Dus ja, ik ben heel benieuwd. Nou, ik zal zaken naar squallen brengen. En van Joet had ik geen specifieke dingen op planning, maar alleen wat van die lidse gekke dingetjes. Dus ik kan je net vertellen wat Joet waar wil. Ik neem hem gewoon bij mij. Ja, is Ildo zwart al. Oh, is het lekker jurkje? Even voorzichtig, Jiske. Voorzichtig. Ah, goeie. Malje en vrouwje. Hoe wie het hier? Hallo. Ja, alles zit er nog. Hier nog twee. Koekeloeren. Waar is die maat? Waar is die maat? Zit in het hok. Die zit in het piekenbreed hokje. Hi. Goedemorgen. Mooi plakje nog. Ik zou eens even voederen. Ja, was u die beet? Baby. Hallo, daar sta je. Hoi. Hoi, schat. Wat het geitje heen. Wat is dat? Geitje. Geitje daar. Die is mooi. Wat dat? Hast u je lekker op opvlieberen? Heerlijk. Heerlijk. Ja. Jackie? Ajo. Dank je. Nou, als ze de kliks en dan een bierzemke erover van. En dan ging ik om een bakje koffie. Nee, alsjeblieft. Alsjeblieft. We zeggen dada. Hey hoi. Hey hoi. Kom krijg net. Zo. Zeg eens toch niet. Hey hoi. Naar je Famke-vlog. Hoi hoi. Welke geweest dan? Welke je het werkt? Oeh. Dat is het hartstikke netjes, maar. Tja, die zo'n keeper. Ja, ze kent echt super goed, man. Topper. Ja, dat is een. En dat is een wat voor kleur had die kraan, Famke? Blauw. Blauw, hè? Ja. Maar hebben we nog eentje, hè? Goed zo. Dat is de laatste alweer, hè? Zo, ben we klaar? Deksel erop. Kist de bief. Zo, klaar. Dicht. Roeien we ze weer op? Nee. Nee, net veel dan, hè? Er is heel nog fiestelits van. Nee. Wat geven we dan, juf Roosje? We beginnen lekker juf Roosje. Ja,
echt een echt een super leuke mannenhoorn. Mooi even met Famke en Ildo lekker puzzelen en bratten en dingen. Lekker gek doen. Ik zal nu op naar huis. Ildo even naar bed. En dan kan Saak aan alweer uit squallen. Dus Jeske eraf. Die bart het je mooi, hield het om. Ik kan gewoon los je omblaadje. Dus dat is echt vet ideaal. Ja, ik zal Ildo zo even naar bedje dan. En dan hellen we ons lietse gouden mandje weer op. En dan had hij vakantie. Lekker! Ildo had een fles hoor. Ja, je hebt een goede fles. Die kreeg ze al wel eens, maar ze krijgt nog volledig fles. Of eigenlijk gewoon volledig gewoon normaal eten en eventueel snel dan nog eens een fles. Want ik ben heel stop met de borstvoeding. Dit omdat het toch echt te volle van mezelf nam. Ik merkte echt dat ik wel heel veel tot afvallen weer. En dat is eerst wel heel leuk, maar op laatst dan denk ik van dit gaat toch wel wat vier. Dus ik werd er wat futloos van. Hè? Dat is echt het idee, hier wordt het echt letterlijk en figuurlijk leegzogen. Dus ja, helaas moest ik daar mijn stapje. En ik moet heel eerlijk wezen, het is eerst wel even lastig, vind ik tenminste. Ik vond het eerst echt wel moeilijk, maar het is wel beter. Ze is nooit groot genoeg om gewoon te eten en ja, dat is prima. Ik mis wel die intieme momentjes, want dat is toch wel heel bijzonder. Ilde koest, of tenminste die lijkt op bed, ik hoop dat hij even koest. Jiske afpoes, ik weet net, een van beiden had nog even een kriesbal uit de benen jast. Dus dat zit ik nog even opzoeken en opruimen. En dan kan ik zaken zo ophellen. Ja, niet kapot. Het schrikken poes ik door de stad. Het is tijd om zaken op te hellen. Ilde koest. Babyfoon bij tante Ils. Dat is toch wel handig als je dan boren bent, hè? Vet praktisch. En shit. Up. Nou, op naar de basisschool. Dan had u een mandje vakantie. 3 weken. 2 weken thuis. En dan nog een weekje naar Gran Canaria. Vet zin. Dat wordt dus het volgende projectje. De vakantie, de koffers klaarziekje. En zie ook alles nog wat past van die band, van simmerklein. En nou ja, ik ga me er nog helemaal niet echt mee bezig houden met de vakantie. Dus nou, even zien wat de regels daar binnen en hoe en wat. En met het vliegtuig. We vliegen naar Van Eelde. Ga ik nog nooit in. Dus even zien hoe dat werkt. Dus ja, we heel wat oors. Hier weg. Dus ja, daar zit ik me na je week even in verdiepen. Dus je wordt eerst gewoon een kriesclip. Daar even van genieten. Ik ben benieuwd wat de meesten ervan vinden. Let me even weten, ga je hem jongen en wat vond je ervan? A few moments later. Hey, Shaki! Vakantie! Hoe, wie het? Nee, zaken net zo van de vakantie. Die houdt van squallen, hè? Maar hoe wie de laatste dag? Hoe wie een kriestviering? Leuk. Wat gaan we al hier bedijn, hoor? Kriestfestjes, Ja? Boetenbad. Bij de eerste pas gaan we betiden naar boeten. Oh, je mag een lange boetenbordje. Ja. Gaan we ballen, voetballen? Ja. Tuurlijk. We gaan nog een keer festjes. En wat voor kriestfestjes hebben we nou? Ik weet net hoe ze hieten. Hoe gaan die dan? Ik weet het nog meer. En we gaan knutselen en kriesbeen maken. Van... Nathanael begon goed. Ja? En ik begon goed. Ja? En ik ben gewoon al met de kriesboom bezig. Ik had hele helemaal. Ik ben al met... En hoe gaan we die knutselen? Gaan we die kleuren of verven of knipt? Dat moest maar strookjes. Want lijntjes, dat is het dan. Oh, wat grappig. En dan wist je de ballen daar? Ja. En wat voor kleurballenkamer in die mooie been van die? Er violin maar zilver en red. Die glinster. Dus daar ga ik van die. Oh, heel mooi. Dus zilver en reden Ik heb er glinsterbal. nog met 3 in. Leuk man. Super. En iedereen op vakantie? Ja. Ja. Oorenskwam, daar is nog tot manje. Ja, van mijn jaar als kwam worden. Maar gaan ze een manje nog in en dan ben je vanaf 10 vrij. Ja, het is niet anders hè. Maar, hier denk, nou kist toen manje van mij naar onderop. Ja. Oh, nou ja, dan is het squallen maar. Dus dat is wel weer een... Hoe kan dat jaren doen? Het is net anders. Nee. Wat zit erin dan, jongen? Zaken hier wat in de tas. Ik ben wel benieuwd. Wat is het?
die weer er weer. Daar weer er weer. Kan die weer op zijn plakje staan. Die weer staan, hè? Zo. Is die mooi op tafel, Joet? Oh, wat leuk, zaken. Oeh, maar er zit wat lekkers in. Wat Ja, zit dit daarop? is hier van. Tje. Ach, wat leuk. Een soort tromkenkriesbal. Ja, maar is er wat van op, als dat lekker vies. Nog onder koffie. Is dat? Nee, maar jij wil je denk je. Ah nee, schat, die is nog lekker zo. Nee, mij wel. Knap aan ze. Wat staat erop? Zullen we even stil zijn voor het kindje Jezus? Zo kwetsbaar en zo klein kwam hij ter aarde neer. Zullen we hem aanbidden voor zijn komst naar deze aard? Hij komt in ons midden. Is hij niet alle hulde waard? Oh, wat leuk. Lekker? Oké, dan maar. Is het net schande? Was het zelf lekker op eten? Nou, chill. Ik ga vol iets. Ham, ham, ham. Wel lekker. Er al die lekkere kraaltjes op. Nou ja, net echte kraaltjes, maar lekker. Is er nog meer? Ja. Misschien. Deze? Wat is dat? Oh, zakkie! Dit foto, maar als eerste bokkeerpje. Ja, dat snap ik. Oh, wat een schatje. Nu kun je de fotokeerpje. Het is te mooi Kun op. je de foto bestellen en dan krijg je hem. Och, nou, die wil ik hem bestellen. Schat. Prachtig. Nou meer? Ik zei, nog meer zitten. Ja. Hallo. Vleespoetje. Ja. Had hij in die kop of nee? Ja, Anna. Heel leuk hier. Waar is het, denk je? Oeh, dit is de shit. Wacht, eerst even door te doen. Krieskaart. Nog een krieskaart. Van Nienke. Nog een krieskaart. Van Zaken. Oh, van Zaken. En Ah, David Hoeske. Ja, ik heb die aan met de plak. wat ben je net? Oh, shit. Ik ben wel benieuwd naar die krieskaartjes. Vast heel Oh, hier kaart. gewoon. Nou ben ik mijn kries ben vergeten. Welke kries ben je? Die ik maatje moest. Oh. Smallen. Nou, hoor ik Ik even. hier met die metas die, want die kleine groen. Helemaal niks. Kan gebeuren. En deze nog. Let me eens even zien. Die kries ben best. Ik kreeg het in de auto, hoe je dat bedoelt. Ja. Vind ik, hè. Nee, dat moet Helemaal niks. Kan gebeuren, helemaal niks. Mag ik dit draaien wie ik mijn wachtje? Ja. Ja, nou, het is net oors, hè. Ehm, Mag ik helpen of slaat het? Ze komen gewoon los, joh. Nee, verlaat maar toch in april. Oké. Dan mag ik hem hier beginnen. Zo jongens, ho ho ho. Van Dylan. Leuk man. Dilly. Wie nog even drinken dan, hè? Hey jongens, ik ga hem mijn naam, ik ga best wel chillen daar. Van de morgen mooi met Famke en Ildo lekker Mami, ik ouwe. wil lezen. Oh, doe maar lekker les. En nou ja, de kriesclip is uitgekomen. Dus ja, ik vond het best wel spannend. Maar heel veel leuke reacties op de app. Dus dat is hartstikke mooi. Zaken is nou lekker thuis. Die had vakantie. Ik ging lekker even met hem een leuke middag vermijden. Ik zou zeggen, moest het nou een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtong omheen. En via het net de chill app te downloaden voor je tablet als telefoon. Want een nieuwe chitsvlog! Hey hoi!